Hallo en welkom bij deze nieuwe video van Zamerskarts.nl. We zijn nog steeds bezig met het uitpakken van de Pokémon uit McDonald's 2023 serie. Echt gewoon hartstikke gaaf. Ga naar de Mac, ga de pakjes halen en maak deze verzameling van maar 15 kaarten lekker compleet. Ga ruilen. Het is een kleine moeite, je hebt ze zo bij elkaar en het is gewoon een hele vette leuke serie. Allemaal van de Scarlet en Violet. We hebben 4 packs van vandaag. Open te maken zijn deze 4 doosjes. En we gaan kijken of we hier de laatste 2 kaarten eruit kunnen halen die wij nog missen. Of de laatste kaart zelfs. Hoho, zit ik me even te verspreken. We hoeven alleen nog maar kaartje nummertje 5 te hebben. En dan is het klaar. Finito. En ik zou het wel gaaf vinden om een Pikachu reserve te hebben. Gewoon hartstikke leuk. Ben je nog op zoek naar leuke Pokémon items? Ga dan naar Zamerskarts.nl. En bij Zamerskarts.nl vind je niet alleen Pokémon items, maar ja, het is ook nog een Pokémon. Ook 3D prints. Hartstikke gaaf, hartstikke leuk, hartstikke kicken. Er is een Charizard kop. En dat kan je ook als controlehouder gebruiken. Die controller zet je ploep hierbovenop. Hartstikke gaaf, hartstikke leuk. Zonder controller is die ook gewoon vet om te hebben staan. En we hebben hele vette lampen en nog veel meer leuke items. Ik ga snel naar Zamerskarts.nl. En ik ga nou lekker stoppen met reclame maken voor onze website. We gaan nou lekker scheuren. Daar kijken jullie tenslotte voor. We hebben hier het packie. En je gaat gewoon nummer 5 inzetten. En dan is de rest gewoon lekker voor de trade of voor de beurzen. Een leuk muntje erbij hier zo. Een boekje zit er ook in. Staat er allemaal in wat je moet doen. Lees dan even rustig door als je naar McDonald's gaat. Of zo'n soort dingetje openmaakt. Oké, let's go. De voorste, dus eigenlijk de achterste, nou die gaat dan van naar boven toe. Dan hebben we de Cyclizar. Die moesten we net nog hebben, maar die hebben we nou weer dubbel. En hier is die, nummertje 9. Ja, die heb ik al. Ik denk, deze heb ik nog niet, maar deze heb ik dus al. Ik was helemaal blij. En nummertje 10, Sandaconda. Die hebben we nou ook weer dubbel. En nog een Spirigatito. Hartstikke leuk. Mooie kaart, leuke Pokémon. Maar we willen natuurlijk nummertje 5 hebben. Hoe moeilijk is het om nummertje 5 te hebben? Wat gebeurt er als we natuurlijk deze nummer 5 niet hebben? Dan ga ik gewoon weer naar McDonald's. En bij de McDonald's ga ik gewoon weer nieuwe pakjes halen. En dan ga ik ze gewoon weer openmaken bij jullie tot we nummer 5 hebben. Quaxly! En misschien hebben we dan ook weer de nieuwe doosjes. Dat zou ook natuurlijk hartstikke gaaf zijn. Oké, jongens. Let's go. Niks, Packy. Lekker scheuren. Oeh, wat scheurt zo lekker deze papier. Het is lekker papier. Hoppa, komt ie. We beginnen weer met een Kirlia. Een Palmy. Een Kilowattro. En de laatste, een Fucoco. Hartstikke leuke Pokémon natuurlijk. Maar niet nummer 5. Welke kaart is nou nummer 5, jongens? Ik heb nog helemaal nergens gespiekt. Ik heb helemaal niks opgezocht op internet. Ik laat me volledig verrassen. Volledig verrassen. Maar ik vind het wonderbaarlijk. Ik heb 11 doosjes. En we gaan nou met doosje nummer 10 beginnen. En dat je 10 doosjes nodig hebt om überhaupt alle nummertjes te kunnen krijgen. Dat is gewoon echt wel bizar eigenlijk. Het zijn maar 15 kaartjes. 15 kaartjes in deze serie. Oké, 1 kaartje naar voren. Laten we gelijk met beginnen met nummer 5. Komt-ie! Het is nummer 15. Kirlia! Nummertje 9, Fliddle! Nummertje 10, Sandaconda! Ik krijg gewoon Pikachu. Een Klolf! Een Klolf. Ja. Een Klolf. Oh, dan gaan we deze openmaken. Ik deed bijna achter de camera, dat moeten we natuurlijk niet doen. Hoppa, pakje. De Magic Pack. Ik heb al vaker gehad dat ik 1 kaart nodig heb en die precies weer in een laatste pack zat. We gaan gewoon even kijken. We gaan gewoon even kijken. 1 kaartje naar voren. Oké, jongens. Hoop op nummer 5. Fliddle. Haha, Sandaconda, ik vrees ervoor. Laat dan een Pikachu zijn. Nee, een Quaxly! Oh, yo. Oké, dit vind ik wel heel erg. Dit vind ik wel heel erg. We missen gewoon nummertje 5 van deze serie. Echt erg.
Maar goed, dan kunnen we gewoon gezellig weer naar McDonald's. En dan zal je zien dat het eerste pakje die we open gaan maken gewoon deze Pokémon heeft. Hartstikke leuk. Voor nu, like deze video, abonneer op ons kanaal en doe het belletje aan. Dan krijg je elke woensdag en elke zondag een berichtje van... Hey, Zamerskarts heeft een nieuwe video gepost. Waar we hele leuke nieuwe unpack video's gaan laten zien. Met allemaal leuke hitjes hopelijk. Dat weet je natuurlijk nooit van tevoren, maar dat wordt gewoon graag. Neem een kijkje op onze website zamerskarts.nl. Daar vind je allemaal leuke 3D prints. Logootje van die hele leuke Pokémon's geprint. Hartstikke gaaf. Hartstikke leuk om te hebben. En vooral als je favoriete Pokémon erbij zit natuurlijk. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot...